Dit is de grote finale van No Do. En voor mensen die denken, dit is heeg. Ja, dit is heeg. Waar wint het meest? Oer uw eigen Fries verliezen. Drie families nemen het chillkor op. En dit binnen kandidaten. De familie Iepma, de familie Pol en de familie Akkerman. Laten we eerst even zien hoe deze drie families uiteindelijk in deze grote finale te lonen gaan winnen. Dit is No Do. 3, 2, 1 en start. Nee, ik hang je fles kapot mee. Hij deelt gewoon. Hoe bloot is dat eerste? Ja, dat weet ik wel. Jullie bij mij het best. Ja. Trodraven. Lees hem erop. Ja, Team Blauw wint. Team Blauw wint. We zijn er. Ja, ik hiet zo. 3, 2, 1, start. Oefen maar draven, hè? Ja, is kwal de hele weg begon. Oké, en dan betekent voor de team. Oorkant. De Nodoe kunnen we inzetten. Nou, zeg het maar. Denemarken. Ja, is goed, Jer. Ik heb gewoon goed gevoel hoe je wordt. Het rint wel lekker al, ja. Dit is zeer. Positief, kom op. Ja. Als een vrije dag extra krijgen, daar moest ik van genieten. 5, 8. Het verschil is maar zo'n seconden. En daarmee zorgen we de familie Iepma waarom in de grote No-Do-finale. 3, 2, 1 en start. Ik ben wel wat gestrest. God, Nee, rustig blijven. maar ik hinnen. God. Bel jongen. Toch nog blauw. Hoe is het mogelijk met familie Pol? Annette, wat is er aan de hoorn? Ik ga mijn pols brutsen. Och, heden. En waar is die vervanger? Annie Jasper. Anne Jasper. Nou, welkom, jongen. Ja, weer een hele persoon in het midden. 3, 2, 1 en start. Daarom die draaiknop aan je als een beetje omhoog. Ja, daar is hij. Ja, goed zo. Pompen. Pompen. Ja, stop de tiert, jongens. Ja. En dat is goed. En daarmee, nevens mij, hij de achterstand in één keer helemaal goed maken. Oh, dat weet ik niet. Dat is u dus helaas bij de rondleiding net verteld. Oh, dat ding? Of misschien wel verteld dat ik het net opslaan had. Dat ken ik nog. Nou, dat wordt wat. Krijg dus blaast de lucht erin. Een soort luchtstroom. Ja. Ja, daar is die. Stop de tiert, jongens. Jim weer rapper. De familie Pol. John en Ron. In de grote finale. 3, 2, 1 en start. Kom op, jong. Doe me je hele loeken. Kom op. Had er maar geen vraaskip aankomt nou. Nee. En dat is... goed. Is tevreden, Nota? Ja, maar wat hoort er? Hier de werk, zo het. Dat is zout. Zout, ja? Ja, en nou je heen komt. Gas. Jelle die zei en ik, we willen wel winnen, ja. Ze we willen wel winnen. Waar wint de eerste aflevering van No Do? Het is de familie Akkerman. 3, 2, 1 en start. Ik weet dat dat een pionierskop is. Het is akkoord. Dus ik voor Jim weer 4 punten erbij. Heren. Ja, volgende man, gas. Ja, gas is net echt heel geschikt hè, voor dit museum. Ik herhaal, de melk over. Een maat winnen. Ja. Ja. Maar net ten koste van alles. Ja, zeker wel. Demmel, de melk is, zo is er in de informatie. Ja. Lijkt er wel. De tas. Stop de tiert. Goed zo, jongen. In 20. Oh, hoe is dat mogelijk? Zij is 18. En de familie Akkerman, die jongen dus. Waarom? In de grote finale. Begin de verwachting wel nu een beetje. Welkom hier in Tresor. Dit is de schatkamer van Friesland. Een soort mensen komen hier om onderzoek te doen naar een stambeer. In Tresor is er ook van alles te vinden over genealogie, maar ook over de Friese literatuur uit en oerus provincie. Jullie spelen bij de grote finale van No Do. En de haatprijs is een volslooien verzwarige reis naar Barcelona. Likas in jerdere programma's spelen we nu ook weer verschillende rondes waarin we bonusseconden verdienen kunnen voor het grote finale spul. Maar jongens, we moeten vanzelfs eerst weten van waar moet er beginnen. En dat doen we met de tos. Anne Jasper, druk op de knop. Dat is de size. Jelle, druk op de knop. De zoon. Reinoud, druk op de knop.
En dat is de Olve. En daarmee begint de familie Ipma aan zijn de eerste ronde. In de eerste ronde spelen de 3 families los van elkaar en het gaat om de vlugste tiert. En het is een teamopdracht, dus nu komt het echt om op teamwork, keerwerking en communicatie. De 2 families die het gauwste kleer binnen, gaan terug naar de tweede ronde. Maar het team die er het langste doet, valt over. Tresor staat bekend om zijn mogelijkheden naar stambeemonderzoek. En Sjoerd, dat is nou voor het depot dat de wargelijke storm van Friesland bewaren wordt. Zie je nou aan de dozen met een gele sticker van de gemeente Menameradiel uit het hier 1896. Haal je dan het boekje uit de dozen en breng die zo gauw als mogelijk hier naar deze studio. Oké. Een heel soort succes voor de familie Ipma. 3, 2, 1 en start. Mijn radio. Gele sticker. Mijn radio. En vannacht. Er zit een boekje in. Trouwen, zo'n hutterskist. Maar het is een heel druk gebouw, hè? Ja. En maar net verdwalen, Hazen. Hey, Maar goed dat ik het paard nou wist. Ja. even zien. Ja, dat komt er hoor. Daar komt er. Wij moeten aan zijn acte nummer 22 zien. Acte nummer 22. Kom op. Acte nummer... Oh. Acte nummer 22 van Hokker Veroonsteende Frieske Skrouwer is deze bette-acte. Dus de bedakte is van Petrus Kalma. Nee, is fout. Het is een bette-acte, hè? De bedakte. Ja, dat moet je even weten. Dat hij dat nog eens een boek jongen. Hoyt en zijn huisvrouw wonen dit in mijn oude. Douwe Kalma. Douwe Kalma. Oké, vervolgvraag. Douwe Kalma schreeuwt een wichtig pamflet met de titel Friesland en de Vrood. Pakeliewe, zie je nou in de kaartenoordeling van Tresor dat pamflet en de kooi en breng dat hierheen. Douwe Kalma. Friesland en de Brood. En Douwe Kalma wie een van de oprichters van de AVOEK. Douwe Kalma. Nee, dat is net een pamflet, dat is een kaart. Het pamflet dus, maar de titel Friesland Friesland en de Brood. Ik heb hem Ja, oké, nee, mooi. Stel uit! Ja, Dus ik pak een sleutel en ik denk, mijn bloed weer waarom. Pamflet. wat is het pamflet? Pamflet op. Oh, het pamflet, want daar zit ik op de platte groen in. Ja, er is een boekje bij, dat moest ik dan maar. Stel uit! Oh, jongens, hij heeft de opdracht hier. Hier, lees me voor. Hoyt en mijn paak en beppen. In de skat is kluis van Tresor. De tijd stoppen wanneer dus de inhoud van... Dit is de platte groen. Ja. Hier ben we. Oké, Reinoud, zie je de schatkist? Doorjos. Doorjos, direct naar Doorjos. Deze. En dan met het door naar links. Welke? Links. Oor links. Helemaal Deze? door de kant, daar staat verder kist en dan weer links. Helemaal tot aan daar. Helemaal Nee, goed zo. Links, doe maar. Links, goed zo. Moest de hele tijd roodjes draven. Links, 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 links. En dan? Een hakje om die rug uit van die nou. Deze? Dat is een kloes. Ja, Een kloes, ja, ja. ja, Dat is ja, hem, dat ja, is ja. hem. Mooi Hier, maatje. Daar is de kooi bij die. Left loose, right tight. We zien wat er in de zit in de skatkist en Pak dan de is het eruit. schatkist en hel eens eruit wat erin zit. Doe maar. En stop de tiert, jongens. Slecht. Bij huis best niet in. Hopelijk heb ik het hier van Ja, ik heb geen Helen. idee. Ja, ik weet het niet. Oké, Alberdine. En de hele Van familie Akkerman een heel soort succes. Het komt er nou op aan. 3, 2, 1 en start. Dus zie je de dozen met een gele sticker. En dan uit het hier 1896. Een gele stekker al, Mijn oude medeel natuurlijk. Ja, mijn naam 1896, hè? 1896. Gele sticker, dat is blauw. 1896, godver. Ja. Ja, Hestem? Oké. De eerste keer woonde, de tweede keer woonde. Nou ja, dan denk ik van nou, sta er ongeveer verder. Lees in je model. Acte nummer 22, jongens. Van Hokker, Varoonsteende, Frieske Skrouwer is deze bette-acte. Van Bergsma. is fout. Berg. Kamp. Goed zijn. Berghond. Wee de berg. Bergtand. Nee, is fout. Berghard. Want het is een bette-acte. Nou, het is even ziekje, maar ja, dat zie ik net elke dag, no? Die actes, nou ja, ze zijn wat ouderwets. Ja. Jure. Douwe. Douwe Kalma.
Skreun een wichtig pamflet met de titel Friesland en de Wraad. Paken Otte, ziet je in de kaartenoordeling van Tresor het pamflet op en de kaai en de plattegroen die erbij hebben. En breng het dan hierheen, hè? Ja. Het pamflet met de titel Friesland en de Wraad. Friesland en de Wraad. Wat is een pamflet? Hij zit net bij pamfletten, denk ik. Zullen ze hem niet hennen? Eromheen! Nee, de vorige keer. Nee, verder. Ja, doe maar. Draven, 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 draven. Draven, draven. Nee, verder. Verder, daar. Daar. Ja. De sleutel. De sleutel is mij, hè? Hier zit een opdracht in, jongens. Vind de schatkist in de klust van Tresor. De tijd stopt wanneer de inhoud van de Ja, schatkist... wat draven. Dit is de plattegroen. Oh, Help hem, ja, jongens. oh. Help. Ja. Ja, ho, we binnen. Toen moest ik met de kaai naar beneden. En toen stond er een heel dol van die kleur. Help hem, Paco. Doe maar goed zo, Jelle. Ik snap niks van de hele plattegroen. Terug. De sleutel maar erop passen. Een klus. Ik ben helemaal om het spul hinderen. Hij had het tempo er goed in, jongens. Jos van Ja. jou? Maar kun je hem helpen? Kun je hem Sure. helpen? En wij hier in de plattegroen, wij konden Jelle aanwijzingen aan. En dat hebben we eigenlijk heel goed net dingen. Ja. Maar, We snappen die plattegroen ik net. Jelle, een klus. Ja, weet je. want dat zou steeds maar de links rechts zijn, weet ik wat. Maar ja, goed, wist ik niet snel wat er is op Ik dat weet niet eens moment. wat links jullie al is. Ja, jongen. Ja. Met... Ja, dat is hem. Doe dat maar, is hem de al. sleutel erin. Ja, draaien. Nee, die hendel eronder. Sleutels op. Ja. Goed zo. In de Schatkist Pak de maken. schatkist. En hel je het eruit. Ja? Eruit halen, eruit En halen. stop de 10, jongens. Je hoopt maar dat het... dat je winnen, nou. Lutske, zie je de dozen met een gele sticker van de gemeente Menamere-Diel uit het jaar 1896. Hel je dan het boekje uit de dozen en breng die zo gauw als mogelijk hierheen naar de studio ta. Ja. 3, 2, 1 en start. Ik zie het eerst even in het verkeerde gangpaard. Ja, hoe stier die alfabet, dat weet ik net natuurlijk. 18, Dat is blauw. 18. Ja, nee, Giel. Deze. Met name had je een deel, diepen? 1897. Van mijn gevoel hier ik hem redelijk snel. En nou hierheen. Ik in de eerste aflevering zijn van ja, wie komt om een finale te hellen? Nou, die hebben we hellen. En dan mag je toch eigenlijk als eerste over de streep. Goed rennen. Ja, ik ren hier op een trap. Oh ja. Zie je nou aan zijn acte 12 En nou, ik ben wel redelijk snel in de studio. Ja, dat kan best. Ja, dat is En echt- van Hokker, Faroonsteende Frieske Skrouwer is deze bette acte. Dus, welk kind voor een afklaring? Petrus Kalma. Nee, Peters is fout. Douwe Kalma. Douwe Kalma, dat is de Frieske Skrouwer. Let op. Douwe Kalma skreun een wichtig pamflet met de titel Friesland en de Wraad. Paak het zeert. Zie je nou haast in de kaartenoordeling van Tresor dat pamflet en de kaai en breng die zo gauw als mogelijk hierheen. Wij zijn nou in de finale, dus maar we er echt van gaan. Waardoor zien we wel thuis blijven kent. Met de titel Friesland en de Wraad. Pamflet. Een pamflet van Douwe Kalma. Ja. Ja? Ja. Ga je hem? Nou, breng het hierheen. Mijn nemen. Spannend. Oké, jongens. Eerste side zit een opdracht. Vind de schatkist in de kluis van Tresor. De tijd stopt wanneer de inhoud van de schatkist in handen van het jongste teamlid is. Anne Jasper die moest als laatste hut rennen. Hè? Ja. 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 Daar gaat Annie Jasper. En we gaan rennen. Even zien, ja. Ik weet het niet, ik weet niet wat er is. Wie huis hazen mij. Want ik herinner een hazen, dus Ik ben vol vergingen. Staan op 0 en... Help hem, jongens. Verder. Ik ken het verder. En dan moest naar links. Doe maar die hele gang, die moest helemaal uitrennen tot het einde. dan denk ik is er een klus. Dat de kaai in past. Ik weet niet wat er is, dus ik wil me helpen, me kennen het Hier, helpen. dit is...
Waar zit er dan? Ja, en dan is het fjouwtje links. En dan uiteindelijk ken je het verder en daar zie je dan ik die kluis. En nu is precies een cameraman op. Kijk me nou jaren? Hij kent u jaren, hij kent u Ik jaren. ken hem net. Nee, maar hij is een man van weinig woorden, hè? En stop de tiert, jongens. Van mijn gevoel ben je hem wel vrij vlot. Ja, het is dus knap aangaan. Van ons de waan. Van u is de Ja. Ja. De uitslag. We beginnen met de familie Ipma. Je maakt goed in, maar is het genoeg? Jongens, let me zien. De tiert van de familie Ipma. Fjouwer 39. Fjouwer 39. Ja, geen idee natuurlijk. Nee, ik zou het net weten. Geen idee. Nou, de volgende. Is de familie Akkerman rapper of stadiger als die fjouwer 39? Spannend. Het is fjouwer 48. Het scheelt maar 8 seconden, maar daarmee weten we dus dat de familie... Ja, de familie Ipma is terug naar de tweede ronde. Fjouwer 48. De hartslag nog altijd heeg. Toch? Het gaat er nou om. De familie Akkerman of de familie Pool. Wat denk je dan, Jasper? Kom, de man van een beetje wudden. En hij shot het wel. Fjouwer 48 voor de familie Akkerman. En wat doet de familie Pool? 5 minuten! Oh! En daarmee weten we dat, helaas, we moeten afscheid nemen van de familie Pool. Helaas. Nou, wie me daar naar huis met een stut tussen de poorten. Ja, zo hebben ze ook daar. Ja, grote teleurstelling denk ik bij de familie Pool. Lutske. Ja, jammer. Ja, waar is het misgaan? Toch te volle tijd verlend, denk ik, daar onderin Ja, ergens, dat hè? denk ik. Ja, Maar vond je het wel leuk om uit te doen? ja fantastisch. Mooi. Ja, toch? Ja, ja. Nou, En je weet er nou alle alles. uitstuurings. Alle uitstuurings. En je weet er nou alles van de Friese geschiedenis vanzelfs. Nou, Nou, heel protocol, ja. Maar je wist natuurlijk ook al een heel soort. Ja, we wisten nog heel zo. Oké. Tiege, dank voor je komst. En ik vond het hartstikke leuk dat je mooi in on no doet. Mooi, graag gedaan. Jammer, maar helaas. Voordat we losgaan naar de tweede ronde krijgen de beide families, de familie Akkerman en de familie Ipma, eerst een rondleiding terug te resort. En die kennis hebben ze dan letter weer nodig voor de volgende ronde, voor de meer keuzevragen. En die rondleiding we die terug binnen Rijtsma. Beste mensen, wij zijn hier in de Giesbert Japekzeel van Tresor. En je hebt al hier misschien wel eens van Giesbert Japeks gehoord. Dat we een van de eerste Friese schrijvers die leven van 1603 en 1666. En de zeel hebben we hier naar hem neemt. Dit is namelijk het portret van Giesbert Japeks. En dit lijkt het misschien wat een griemelgrammel, maar dit is gewoon de teksten zoals hij ze in de tijd opschreven had. Dit is de vitrine van degene die het laatst won had. En dat wordt straks Jacobus Quirin Smink. En in deze uitstallingsruimte zie je hem alle je blommen. En dat had te krijgen met dit bijzondere boek. Een speciaal bloemenboek en wat schilder is door Franciscus de Geest. Je wordt meer dan 1.000.000 boeken bewaren. En het zijn van een paar boeken die het oer Friesland gaan, hoe de skiertnis, maar oer allerhande dingen. Als het heel goed is, herken je hem deze mevrouw al? Ja, Mata Hari. Dan krijgen we hier zo'n bijzonder boek. Dit is het boek van de gemeente Het Beeld. En hoe zie je hem al, daar staat een pieltje bij. En dat is heel bijzonder, want in dit boek staat namelijk de huwelijksakte van een beroemde schilder. Rembrandt Harmes van Rijn. En die trouwde, dat zie je hem hier, Saskia van Uilenburg. Daar is ze maar trouwd. Ik pak een hele bijzondere brief. Er ben ooit een stikker wat Brorn Hogerhuis. Die ben veroordeeld omdat ze inbrutsen hierin. Maar een oren zijn dat ze onschuldig waren. Nou, in deze brief had die man, een van die Brorn, uit de gevangenis was gestuurd. Nou, zijn kennis en familie. Nou, en deze is gelukkig bewaren blijven. In deze tweede ronde testen we wat je hem niet krijgt opstussen hebt. Dit is de rondleiding hier terug tresor hinnen. En ik nou kun je hem weer bonusseconden verzinnen. In de eerste ronde wie Jim de rapste. Scheelt net soort, maar 9 seconden rapper als de familie Akkerman. En daarmee krijg je hem dus 10 bonusseconden. En is de tussenstand nou 10-0. En dan nou de kennisquiz. Het eerste gedeelte bestaat uit multiple choice. Vragen voor de beide pakers. Paken Liewe en Paken Otte.
tweede gedeelte ben de iepenvragen en dan kun je hem ook weer de nodoekoes inzetten. En die ga je hem gewoon verzinnen. Janna en Koesie, breng ze maar. Omdat je hem het gewoon zo goed dien hebben in de eerste ronde, krijg je hem die eis van mij vergees. De punten verdoen. Dankjewel. Oké jongens, eerste vraag. Voor de beide pakers, en je moet je dus net helpen. De beeldhouwer Anne Woudwijk had een stien beeld maken van Grutte Pier. En dat beeld zit voor het café in het plak dat Grutte Pier binnen is. In hokkerplak zit dat beeld. Is het A in Starum, B in Kimswert of C in Snits? Ja, ik zocht een B en ik zocht nog een B. Kimswert. Ja, dat is het goede antwoord. De eerste punten voor de beide families. En in het stadhuis van Snits wordt nog altijd een helm bewaren. Die taskreun wordt on Grutte Pier. Maar of die echt van hem is, ja, dat is vanzelfs lastig te bewijzen. Oké jongens, volgende vraag. In 1554 moesten de meest vooraanstaande edellieden uit de Nederland naar Brussel om daar de eed van trouw uit te lezen. Om Philips II, die doe zijn huid opvolgen als koning van de Nederlanden. Een Frieske edelman weigerde toe om voor Philips II op de knibbels te gaan om ze de eed van trouw te zweren. En hij zei, wij Friezen knibbelje alleen nog voor God. Waar wie deze Frieske edelman? Is het A, Gisbert Japix, B, Gemme van Burmania of C, koning Redbad? A, B of C? Ik zocht een A bij Leeuwen en ik zocht een C bij Pakenotte. En het goede antwoord is B, Gemme van Burmania. Dat zie je nou altijd, ja. Volgende vraag, jongens. Doopsgezinden, ik wil minister neemt, haar verspraat over de hele wereld. En verschillen enorm van elkaar in uitleg van de Bijbel, uiterlijk vertoon en ook in dijstig gedrag. Maar alle jaar zochten ze in Menno Simons, de groenlisser van Harren-Leeuwen. Voordat Menno Simons hem aansleert bij de werddopers, wie hij een Roomsk priester. In hokkerplak wie hij dat? Is het A in Grauw, B in Belsum of C Wietmassum? Het zijn wel lastige vragen, vind je net? Ja, lastig. Ja. Maar het is echt de finale natuurlijk. Hè. Het niveau gaat wat omheeg. En eigenlijk vind je hem het helemaal niet dreig, want Wietmassum is het goede antwoord. Beide een punt erbij. Gisbert Japix had in de 17e eeuw aan de basissteen van het broeken van het Friesk in literaire Utrings. In 1947 had de wichtigste literaire prijs in Friesland zijn naam gekregen. Waar had dit hier de Gisbert Japix prijs voor poëzie Utrecht kregen? Hoorde je hem daar wat van? Gedichten? A. Abe de Vries. B. Jacobus Quirijn Smink. Of C. Tjerbe Hettinga. Ik zocht beide keren een B. En dat weet je, je weet het gewoon, hè? Jacobus Quirijn Smink. En dat is het goede antwoord, Jer. Volgende vraag, jongens. In 1811 moesten ik in Friesland alle gezinnen gaan naar het gemeentehuis om een familienaam registreren te laten. Maar net alle familienamen waren tastien. Hokker familienamen die het formeel net tastien wien, zijn toch massaal aangenomen en registreerd. Is het A, namen van steden, B, skeld of bijnamen, of C, namen van bisten? A, B of C? Otto nog? Ja, ik zocht een C en ik zocht een A. En het goede antwoord is nam van steden. Ja, Jer? Dus, punt voor Pakenotte. Nou jongens, dit weer de laatste vraag van de multiple choice vragen. Laten we even zien naar de tussenstonden. Hoe hadden beide pakers het dien? De familie Akkerman en de familie Ipma. Het is fjouwer treien en ja, het goede dien. Fjouwer treien voor de familie Akkerman. Hey. Maar dit is nog maar het eerste gedeelte, hè? We zijn nog maar heel waai, hè? We zijn nog maar heel waai. Een beetje vreugde in het leven, dat natuurlijk niet. Dat jou te wargen we wat moed. Nou jongens, we zijn daar onder het tweede gedeelte. De iepen vragen. En nou kun je hem ook weer de nodoekoe inzetten. Per goed antwoord, 2 punten. Zet je de nodoekoe in, 4 punten. Is het antwoord fout, maar de orenfamilie automatisch nog het antwoord ja. Voor de helft van de punten. Vingers met de knop, paken maar drukken, maar je moet wel helpen. In 1634 kwam de keunskilder Rembrandt Harmenszoon van Rijn naar Friesland om te trouwen met zijn aanstaande vrouw Saskia van Uilenburg. In hokkerplak wie de trouw plechtig giet. De wordt drukt. En waar is rapper Paken Leeuwen? Wil je de nodoekoe inzetten? Belsum, nee hè? Geen nodoekoe. Geen nodoekoe. JC ze Belsum. Ja. Voor 2 punten. Het antwoord is fout. Dan naar de familie Akkerman. Voor 1 punt. Of wil je hem de nodoekoe inzetten? Geen nodoekoe. Voor 1 punt. Sint-Anne-parochie. Sint-Anne-parochie? Dat is goed. 1 punt. Voor de familie Akkerman erbij. Saskia, we zijn in Ljouwert in het huis dat nou trouwens het advocatenkantoor is van de broer Anker.
Volgende vraag. In 1896 waren de Treijenbroeren Hogerhuis uit Bitgem veroordeeld tot jarenlange feeststraffen voor een inbraak waarvan later blikken die dat zij het net dien hien. Hoe dat proces dat een protte opscoorjoeg is toch Pieter Verhoef in 1984 een film maken. Wat wie de titel van die film? Paken Otte. Zet die er nou doek in? Ja, toch. Dat doe je. Voor 4 punten. Ja. Oké, denk nog even goed naar. Ja. En dan mag je het nou zeggen. De zaak Hogerhuis. De zaak Hogerhuis. Is net goed. Helaas. We doen hem gelijk weer uit. Dan, de familie Ipma. Willen je hem misschien er nou doek in zetten? Voor 2 punten. Doe je hem net? Nee. Dat doe je hem net. Maar weet je hem? Het dan, Reinoud, zou je dat zitten of bist dat nooit denken? Nou, ik ben nooit. Oh, dat bist dat nooit denken. Gelukkig. De zaak Hogerhuis, maar dat is net goed. Jou is hetzelfde? Ja, het is hetzelfde. Ja, als het net goed is bij hun, dan wat denk je? Dat zullen Nou, dan dat goed maakt is bij niet hem? goed. Dus, Nee, natuurlijk niet. Het is de dream. De dream. Volgende vraag. Vingers onder knop. Margaretha Geertruida Zelle is een van de meest verneemde vrouwen uit de Friese geschiedenis. Ze werd verneemd door haar exotische wijze van douchen in de nachtclubs van Parijs. Daar wist je alles van, hè, Jelle? In de Eerste Wereldoorlog is het door de Fransen beschuldigd van spionage en is het deersketten van een vuurpeloton. Onder hokker-artiestennamen is zij vooral bekend bleun. Het is Pake Liewe. Wil je de Nodoku inzetten? Ja. Dat doe je. Nou, druk hem maar op. Matahari. Matahari! 4 punten erbij. Het is spannend, jongens. De Nodokus kan nou net maar inzetten. Hè? Kom beide keren, 1 keer. Laatste vraag. Van deze tweede ronde. Laatste vraag. Interessant is aan het eind van dit jaar een bijzondere uitstalling over een 17e-eeuwse bloemenboek. Wat is de naam van de Friese kunstenaar die dit 17e-eeuwse bloemenboek maken had? En dat is... Paak Otto, de laatste... Ja, ja, zeg ze maar. Zeg ze maar. Franciscus van de Geest. Ja. Dat is goed. Yes. En dit weer de laatste vraag van de tweede ronde. En wat betekent het dan voor de eindstoorn, jongens? Want waar het de meeste vragen goed? De familie Ipma of de familie Akkerman? Het is... Zoon. En dat betekent, beide families krijgen 10 bonusseconden. Maar Jim hier vanzelfs had 10 bonusseconden verzinnen in de eerste ronde. Dus dat brengt, zeg het maar jongens, in totaal 20 seconden voor in de finale. En Jim hebben we nou echt de eerste 10 seconden verzinnen. Je kunt u zeggen mij dan, en nou doe beantwoord je dan de volgende vraag goed en win een goodiepakket. Hokker Frieske Schrouwer rjochte 84 jaar verlien de AFOK op. Mail je antwoord naar nodoe@omroepfriesland.nl. In de laatste finale opdracht gaat het op een om teamwork. En luister goed naar elkaar, want dat is cruciaal. En alle bonusseconden worden we pas naar ouderin verrekkeren. En het gaat dus weer om de snelste tier. Dat het even helder is. In deze finale opdracht zit de Ordehouw centraal. In 1529 was de bouw van deze imposante toer al gauw een nachtmerrie voor de stad Ljouwert. Omdat er verzakken en ook omdat er scheef stier. En zo'n nachtmerrie zou het ook wel eens werken voor Jelle en voor Reinoud. Want wollen zij deze finale winnen van Nodoe, dan zullen zij uiteindelijk toch van deze 39 meter hege toer afspringen moeten. Albedina, let goed op. Ik stel die aan zijn een vraag. Als je deze goed beantwoorden hebt, dan stelt Jelle, die Bob op Ordehuis zit, stelt hij ook een vraag. Als ik die vraag goed beantwoorden is, kun je hem als teamlid, Pake Otte, die zit op het Ordehuis Kerkhof, die kan dan de goede historische figuur in het vak maar het goede iertal zetten. Staan alle historische figuren in de goede volgorde, dan gaat Pake Otte uiteindelijk in het laatste vak staan met het iertal 2013. Dan moeten de borden met de achterkant alle jaar omheen horen, zodat Jelle, die nog altijd op Ordehuis zit, die zin goed voorlezen kan. Klopt het die zin, ja, dan is het zaak om zo gauw als mogelijk naar onderen te gaan. En als Jelle onder is, dan stopt het de tiert. Ja. Familie Akkerman, een heel soort succes. 3, 2, 1 en dan gaat. Albedina, wat is de belangrijkste Friese voetballer uit de 20e eeuw? Abel Enstra. Abel Enstra, dat is goed. Jelle, maak je de eerste sluier wie. Dat is een envelop. In Hokker I spelen Abel Lenstra de historische wedstrijd in Ajax. Die maar 6-4 winnen wordt. Welk iertal? Welk iertal wie dat? Ik weet het net. Weet Nee? jij met welk iertal het wie? Nee, weet ik niet. Wacht maar, ik ga hem hier al.
Die wedstrijd. Chin Ajax. Ajax. 6-4. Jongetje 50. Dat is goed. Oké, Paak Otte. Jo moet er dus nou Abel Lenstra opheljen. En zet hem in het vak. Ik draaf wel. Ik heb vroeger ook nog wel eens wat draafd en ik fiets nog wel wat. Want ik hoop dat ik wat conditie heb. In het goede vakdeel zetten, hij. Ja, Oké. hij staat daar. Volgende vraag. Let op, Alberdina. Hokker verneemde Fries bouwde in zijn wenhoes het planetenstelsel nooit. IJzer IJzinga. IJzer IJzinga. IJzer IJzinga. Jelle Oké. nummer 2. Nummer 2, Jelle. Dat is weer een moeilijke vraag. Nou, tjoh, de meesten, de persoon niet makkelijk. Ja. In Hokker begon IJzer IJzinga met het bouwen van zijn planetarium. Maar ja, die heeft dan, daar maar een opzichtje. En ja, het is maar correct, hoe hut gaat dat? In Santje Fjouwer 70. Dat is goed. Santje Fjouwer 70. Santje Fjouwer 70, hij. Jo. Ja, deze. Hier, dit vak. Volgende vraag. Onder Hokkernamen is de Ljouwerter Margaretha Zella. Matahari. Matahari. Jelle nummer 3. Ik voel me al mooitje nog als revue-doenseres bekend worden, maar Matahari. Goed zo. In Hokker is de Matahari als dubbelspion toch de Fransen fossiliëren. Fusieert. Wanneer is hij deesket? En op een gegeven moment kan Perita aan het bij, ik denk erop maar wat. Misschien is het goed. Als hij zegt ja, dan is het ja. 1518. Is fout. Zij is fusieerd in 1889. Fout. Jontje Santje. Joggetje Sontje, dat is goed. Joggetje Sontje, Paken Otte, Matahari. De Ordehouw is gebouwd op de ronnen van een van de drie terpen van Ljouwert. En er wordt zijn dat dat een van de redenen is waarom het de Tour scheefzak is. Ja. Lekker ding, Heid. Ja, joh. Oké, volgende vraag als in het goede vak zit. On Hokker Fries wordt de 6 wiezentaskrun, boeterbreer en groene tiers. Grutte Pier. Ja, Jelle goed. nummer 3. In Hokker waard de pleets van Grutte Pier en tegelijk ek Kimswetter. De Kimswetter. Tjerke in brouwen stutsen. Wacht even. Vest is 50-15. 50-50, dat is goed. 50-15, Heid. Ik moet naar de draven, ik moet jou hen weg. Grutte Pier. Nou, die is wel grut. Daar is dat Dat Chris is Wassenaar. Grutte Pier. Dat is Chris Oh, dat is Wassenaar. Chris Wassenaar, verdomd. Die markeert ze, ja. Grutte Pier, wie ik echt een Grutte Pier. Dat Chris, Chris Wassenaar. Wat weet het Chris Wassenaar? Ja, die ken ik net. Jongen, dat is Keertser. Net de PC en alles won. Dat Ja, maar wie, ik ken Oh, de... maak maar handtekening. Wat weet ik nou van Keertsen? Nou, hij kent toch Chris Wassenaar? Nee. Paken nou in vak 2013. Hij dit wat door de tredje. Doe maar. Woon hem uit, Jelle, wat schitter. Deze, Jel. Ken die Friesk verliezen nou doe? Ja, dat is Kom maar, goed. again. Nou, naar Go, onderen. go, go, go. Doe maar. Springen. Springen, Jelle, jongen. Maar zit hij wel Kom maar, vast? springen. Gewoon net nadenken, gewoon springen. Doch het van Barcelona. 1, 2, kom op, jongen. Doe nou. Viva España. Denk je, Jelle? Goed zo, jongen. Hij doet het. Die zou het doen? Ja. Ja? Nou, Jelle doet het echt. Goed zo, Prachtig. Jelle. En stop de tijd. Ja, die houden keek, absoluut. Ja, Ja. echt fan. Ja, Nou. super. Familie Ipma, een heel soort succes met deze Le Grand Finale. Dank u wel. 3, 2, 1 en start. Sjoerd, wat is de belangrijkste Frieske voetballer uit de 20e eeuw? Abel Lenstra. Abel Lenstra, oké. Reinoud, Maatje, Sluuf, nummer 1 Iepen. Wij hebben geen tactiekbespreking gehad. Dat doen wij net al, wij gaan er gewoon wel lekker voor. In de Hokker spelen Abel Lenstra in de hoogste Historische. wedstrijd in Ajax die maar 6-4 woen waard. Weet hij dat toevallig ik? Het hiertal? Ja? Ja. Nee, weet ik niet. Potverdikke. Moet daar een mooi skottelien wezen. Het wordt lang, jongens. Jantje 50. Jongetje 50. Oké, Pakenlieuwen. Hel nou zo gauw als mogelijk Abel Lenstra op en zet hem in het vak van Jongetje 50. Jongetje 50. Je moet jouw steen blijven. Ja, oké. Volgende vraag. Sjoerd. Ja. Hokker verneemde Fries bouwde in zijn wenhoes het planetenstelsel nooit. IJzer IJzinga. IJzer IJzinga. Sluuf nummer 2. Reinoud. In Hokker begon IJzer IJzinga met het bouwen van zijn planetarium. Ja, weet ik Ja, niet. Sjoerd. Alleen in Iertal moest ik op Siki. Af uit de Holle. Ja, ik ben net sterk in Iertal. Dus ik ga alles opzacht in het Witte Kanonboek. Santje 74. Sontje 74. Pakenlieuwen. Ja, je moet avanceren. Ik kan me niks schelen. Ja, draven. Je moet jou hinnen.
maar eraf. Volgende vraag. Sjoerd, onder hokkernamen is de Ljouwerter Margaretha Zella als revue-danseres bekend worden. Hoe weet je dat uit? Een bekende Ljouwerter... Ja. Mata Hari. Mata Hari. Mata Hari. Oké, noem het draaien, Reinoud. In hokker is Mata Hari als dubbelpersoon toch de Franse fluitieren. Fusilleren. Weet ik net. Hij is net als haast, Liewe. Zet hem op, hè. Als je mijn fiets rekken laat, ja, ik haast mijn fiets vast hier, zou hij wat goeie antwoord. Oh, ik ben te snel. Sjochtje Sontje. Joggetje Sontje, dat is correct. Ik en Joggetje Sontje trouwens, wie de orde hou al een toeristische trekpleister. Er waren toen al zo'n 12.000 takken. Goed zo, Pagen. Maar goed, dit geheel terzijde. Mooi vrommerske trouwens, ik maar nog wel. Wie dat? Ze kan je bij per se. Pagen, maar Mata Hari op paard. Wie je dat dat denk ik? Ik zeg juist het mooi uit. Oh, maar waarom net? Ja, volgende vraag, Sjoerd. Bedankt, Onder hè. hokker Fries wordt de 6 wiese taskrun, boeter, bree en green het zies. Waar dat net zezen kind is geen op riochte Grutte Fries. pier. Grutte pier. Oké, envelop. In hokkerie waar de plaats van Grote Pier het tegelijk en Kims wordt Tjerken in de brandstutsen. 15-15 is goed. Hel je Grutte pier oppakken. We gaan. Daar komt Grutte pier. Oh, daar Grutte Pier. Die grote wassenaar die naam heb ik gereisd heb, dan weer er een aan de andere kant. Ik zat hij naar mij mooi in plaats van ik. Dat liep mooi. Ik zag Grutte Pier, je hebt Pagen op paard. Oké. Zelf in het laatste vak, 2000 trekjen. En dan moet je hem alle jaren de boordjes omheen houden. In het waar, kom op. Ken, Borden omheen. Dien Friesk, Feline no doe. Goed zo, Goed zo, nu onder. naar beneden. Oh, dat kon ik zo lezen. Ik al hier pak het boet op mijn kop. Ja. Doe maar, 1, 2. Hablo Kom Español, op. der geht Doe Reinoud. maar. Ja. Doe maar, Reinoud. Doe maar, Reinoud. Doe maar. Ik denk, waar ben ik op mijn gang? Nee, wel. Ja. Dan moet je van die altijd... Is je naar beneden. Zet hem 1, op. 2. Zet hem op. Doe maar. het net. Jawel, kom op. Het is net niks. Ja, het is Wat ik voor net een game. niks. Ik doe Die het niet keer draaien. Op. Gebeurt niks. Denk je? Ja. Die twee poortjes die slingen daarboven op je een prachtig wissel. Zo. Goed zo. Prachtig, grote keer. Ja, top de tijd. Stoer, hè? Daar staat gewoon dorst, hé. Ja, ik vond het knap. De spanning is te snijden. Waar wint deze eerste Grutte-serie van No Do? En waar wint dus het meeste van uw eigen Friesk verliezen? Is dat de familie Ipma of toch de familie Akkerman? We beginnen met Jim. Hoe lang ga Jim er in de finale? Waar gaat er aan ze naar Spanje? Fjouwer in 40 in het 10 seconden nog. Fjouwer in 30. Dat is rap. Maar ja, Is het rap genoeg? is het rap genoeg? Albedina is al haast begonnen met Spaanse les. We gaan naar de familie Ipa. Bij hem gaan er dus 20 seconden nog. Hoort het nog wel? Reinoud? Ja? Fjouwer in 30. Wat doet de familie Ipma? Familie Ipma 5-0 Jochen, 20 euro. Dat budget. De familie, ja, confetti jongens. De familie Akkerman wint. Dit is de eerste aflevering van No Do. En zij gaan dus naar Barcelona. En willen jullie nog volle meer weten hoe de Friese geschiedenis? Zoek dan op nodo.nl. En de volgende keer. No doei. Zij weer terecht de winnaars, toch? Ja. Helemaal geen probleem. Wij hebben... Oh, heerlijk. Oh. Dan mag het. Jammer. Slecht. Ja, jammer. Potverdikken. Ja, we winnen tegenbij. Jong. Wij hebben wel het gevoel dat het... Wij knikken op elkaar weer. Jere, het wel. Ik stop wel aan, zei je. Dan moet dan ook Volgende een ding heen jouw houden. kus weer op. Ja, ben je door als het weg gebeurt, dan jou is wel. Jammer. Klappen. Van de Klappen winnaar. voor de winnaars. Ja.